wordt echt een enorme nieuwsgierigheid. Wat mijn vertrekpunt is. Over iets wat ik niet snap. Dus ook met het werk wat ik nu maak. Wat gaat over de middeleeuwse beeldtaal. Ik kan echt alleen maar naar het beeldende kijken van de middeleeuwen en van het katholicisme. Ja, dat vind ik heel fijn eigenlijk. En ook een beetje grappig. Nou ja, waanzinnig jaar. Een jaar waarin een enorme ommekeer was voor mij. Van een gefrustreerde kunstenaar die heel erg hard aan het werken was. En heel weinig wilde lukken. Niet zozeer op artistiek niveau. Maar wel om te kunnen leven van je kunst. En op de een of andere manier begon de verkoop na een lange crisis weer heel erg toe te nemen. In 2014, vanaf januari al meteen. En kwamen er hele mooie opdrachten aan, mooie tentoonstellingen. En een paar maanden geleden dan ook het winnen van de Koninklijke Prijs. Ja, het is een goed jaar. De prijs betekent voor mij dat ik hoop dat er deuren voor me open gaan. Ik merk dat de kunstwereld best een kleine wereld is. En de mensen die geregeld naar een galerie gaan, die weten hun weg wat te vinden. Maar er zijn ook heel veel mensen, en ik denk ook jullie kijkers, die heel graag naar musea gaan. Maar nooit direct in contact komen met een kunstenaar of nooit naar een hedendaagse kunstgalerie gaan. En ik zou echt dan willen vragen aan iedereen die van kunst houdt om ook eens wat vaker bij een galerie te komen kijken. Of de telefoon te pakken of een mailtje te sturen naar je favoriete kunstenaar. Want het zijn gewoon mensen die je kunt benaderen natuurlijk. En dat vinden ze heel erg leuk. Ik in ieder geval zeker, ja. Ik probeer veel dingen zelf voor elkaar te krijgen. Dus als ik een kans zie om een bijdrage te leveren voor een bepaalde tentoonstelling, voor een museum of iets wat kan toevoegen, dan bel of schrijf ik diegene gewoon aan. En dan probeer ik een deur te openen. En als je de Koninklijke Prijs gewonnen hebt, dan is dat wel een stukje makkelijker. Ik heb een tentoonstelling die nu loopt in het Museum voor Religieuze Kunst in Uden. Er komt een radioprogramma voor aan waarin ik een week lang zal werken aan een icoontje. En dat zal ook naar die tentoonstelling gaan. En in hetzelfde museum heb ik in 2016 een tentoonstelling. En daar zal ik voornamelijk voor gaan werken. En wellicht ook dat er in het Iconenmuseum in Kampen een tentoonstelling aankomt in 2016 of 2017... Maar daarvoor zijn we nog in onderhandeling. Dus dat moeten we even kijken. Dus ik ben flink aan het werk. Maar ja, ik wil ook wel graag naar kunst kijken natuurlijk. En ik heb begrepen dat een hele mooie Matisse tentoonstelling aankomt. En daar verheug ik me heel erg op. Ja. Ik vind hem zo verschrikkelijk goed. En met name ook zijn knipsels. En latere werken toen hij zelf niet meer goed kon schilderen. Ik kan dat niet zo goed omschrijven. Het is pure schoonheid voor mij. Ja.